Hoi allemaal! Vandaag laat ik zien hoe je spraak of voiceover toevoegt in CapCut. Open het project. Om een AI-stem toe te voegen, klik op tekst, dan tekst toevoegen. Voer de gewenste tekst in. Stel, we willen dit in de video. Je kunt het overal plaatsen. Klik op OK, selecteer de tekst, kies tekst naar spraak, kies een stem. Hallo wereld, klik OK. Je kunt aanpassen hoe het klinkt. Zo, hallo vrienden. Dat was het voor vandaag. Like, abonneer je en tot ziens.